En zo gaat het justerjoen. Winnaar sportman en sportvrouw. Schengi en Marit. Schengi Kneffers en Maren Bouwmeester. Gefeliciteerd Schengi. De Nederlandse sportman van het jaar had het vanzelfs wel aankomen, jongen. Maar toch? Ja, je weet net hoe de Friesen er nu denken, maar toch mooi dat ik hem dat deze prijs ik win. Herkennen in dit hier. Ja, ik ben toch vooral benieuwd hoe het maar die is na de oorlog van het weekend. Nou, op zich is het best wel goed. Het is natuurlijk wel zoals lever en long met van die verhaallijke dingetjes. Je verneemt het zelf eigenlijk net echt. Ja, als je long mooi is natuurlijk flink hosje of flink inspannen, maar dat ook op het moment. Hè. Maar ik heb als redding dat ik 3 ribben kapot heb en die rem je wel degelijk al. Ja? Mijn bouwmeester neemt de prijs voor beste sportvrouw in ontvangst voor haar dochter Marit. Want Die zit op Gran Canaria als voorbereiding voor het Europese kampioenschap die volgende week beginnen. vrouwvoudige wereldkampioene hutfietsen Alida Norbruis wordt de behind de sporter van het jaar. Het muzikale intermezzo bij deze uitreiking wordt toch sporters zelfs verzorgen. Maar onder andere turner Epke Zonderland op het podium. Verrassende winnaar van de oeuvreprijs is marathonriedster Maria Sterk. Ja, een hele grote verrassing. Ik wist van niks. Ik wist helemaal van niks. Hoe groot is de eer nou dan? Ja, heel groot. Om in zijn rijdt zien, maar die deze prijs van had te staan is echt een hele grote eer. Ja. En de Snitzer volleybalvrouwen zorgen voor een vol podium als winnaars van de beste sportploeg.